De Ouverture, waar van oudsher kunst te zien geweest is nu ook de plek waar over andere zaken nagedacht, gediscussieerd, gesproken, gefilosofeerd kan worden. Namelijk filosofisch sociëteit. Waarom is dat ontstaan? En hoe is dat ontstaan? Vanuit een gesprek met de weduwe van Constant Nieuwenhuizen in Madrid ben ik in aanraking gekomen met het werk van Constant Nieuwenhuizen. Een man die in ene klap zijn kwasten neergooide en ging nadenken hoe de Randstad er over 60 jaar ging uitzien. Ik wil gaan nadenken middels een filosofische sociëteit over hoe deze streek er over 50 jaar, en deze streek bedoel ik mee West-Zeeuws-Vlaanderen, er over 50 jaar zal komen uit te zien. En waarom 50 jaar? Omdat als je over 50 jaar nadenkt, er totaal geen belang bij is bij de mensen die nadenken over wat het effect gaat worden. Hoe doen we dat? Middels lezingen, waarin we elke maand, de eerste vrijdag van de maand, een onderwerp, een bouwsteen van het beleidsplan 2050 nader gaan belichten. En vanuit die visie uiteindelijk te komen tot het manifest Nieuw Babylon 3. Ik hoop dat de Nieuw Babylon-gedachte evenveel succes heeft als de Galerie de Ouverture-gedachte. Kom gauw op de eerste vrijdag van de maand. De eerste keer 6 januari. Bestuur als onderwerp. Dan wordt 2050 West-Vlaanderen de toplocatie van het zuid-noordwestelijk halfrond.